Niet alleen vanuit Antwerpen stroomt PFAS de Westerschelde in, ook vanuit de rioolwaterzuiveringsinstallatie in Bad. Van alle 8 onderzochte rioolwaterzuiveringsinstallaties werd hier in Bad de hoogste concentratie PFAS gemeten. En verder in het Zeeuwse nieuws vandaag. Een nieuw idee om mosselen op zee te kweken. En hoe hebben de binnensporten corona overleefd? Goedenavond. Vanuit de rioolwaterzuiveringsinstallatie van Bad stroomt jaarlijks zeker 21 kilo PFAS de Westerschelde in. Dat blijkt uit nieuw onderzoek van de waterschappen en het Rijk. En dat komt dus nog eens bovenop de vervuiling die vanuit de Antwerpse haven al de Westerschelde instroomt. We gaan naar die installatie van Bad. Daar staat verslaggever Jan Vogel. Jan, waar komt al dat vervuilde water vandaan? Ja, dat water komt dus uit de industrie in Moerdijk vandaan. Ruim 21 kilo PFAS per jaar dus. Dat is meer dan de rioolwaterzuiveringsinstallatie in Dordrecht te verwerken krijgt, die het afvalwater van Gemoers verwerkt. Veel PFAS dus. Het bleek uit onderzoek van het Unie van Waterschappen. En de waterschap Scheldestromen schrok behoorlijk van dat nieuws. Uit onderzoek komt naar voren dat PFAS wordt aangetroffen in het afvalwater dat de rioolzuivering inkomt, maar ook in het gezuiverde water dat de zuivering verlaat. De enige manier om PFAS aan te pakken is aanpak bij de bron, dus voordat het de rioolwaterzuiveringen heeft bereikt. Gelukkig wordt er landelijk en zelfs Europees gewerkt om dit probleem aan te pakken. En Jan, dan was er ook vandaag nog het onderzoek dat in België gepresenteerd werd over de gezondheidsschade voor omwonenden van die PFAS-uitstotende 3M-fabriek in de Antwerpse haven. Wat is daar precies uitgekomen? Ja, bij 800 omwonenden van die fabriek is afgelopen maanden bloedonderzoek uitgevoerd. En daaruit bleek dat meer dan de helft van de mensen, 59% om precies te zijn, meer PFAS in zijn bloed, zoveel PFAS in zijn bloed heeft dat het negatieve gevolgen kan hebben op hun gezondheid. Nog geen 1 op de 10 mensen daar, die er kort omheen wonen, heeft veilige waardes in hun bloed. Vooral mensen die groenten uit eigen tuin eten en eieren van eigen kippen hebben hoge waarden PFAS in hun lichaam. Slecht nieuws dus voor de omwonenden, al was de Vlaamse minister van Volksgezondheid wel blij dat er eindelijk duidelijkheid is. Wat de politieke conclusie betreft, dat is denk ik wel heel duidelijk. Hè. Dat is dat er toch wel een belangrijk kausaal verband kan gelegd worden tussen de besmettingen aan de ene kant en de bron van de besmetting aan de andere kant. De resultaten van het onderzoek kunnen volgens de Vlaamse Zorgautoriteit niet 1 op 1 over de situatie in Zeeland worden gelegd. Zeeland is veraf naar deze hotspot. Zeeland, daar zijn gesprekken mee, daar is overleg mee om te kijken wat de blootstelling kan zijn via het water in de Schelde en de zeevruchten die daar gekweekt worden. Maar dat is een heel andere blootstellingsroute en die heeft minder te maken met wat wij hier gemeten hebben en wat wij zien. Maar Jan, tot slot, we hoorden eerder natuurlijk uit België ferme taal van de overheid over die uitstoot van die 3M-fabriek. Hoe staat het daar nu mee? Ja, de Vlaamse overheid heeft natuurlijk vorige maand die milieunorm verstrengd. Daartegen gaat 3M in beroep. Het bedrijf is vooral verbolgen over het feit dat er geen overgangsperiode is om de productieprocessen aan te passen aan die strengere normen. De Vlaamse minister van Handhaving, Demir, heeft nu 120 dagen de tijd om dat hoger beroep te behandelen. De vraag is of dit beroep überhaupt kans van slagen maakt. Direct na de presentatie van het bloedonderzoek stelde zij het bedrijf namelijk een ultimatum. 3M moet garanderen dat het niemand meer blootstelt aan verdere risico's. Anders moeten alle uitstotende processen stilgelegd worden. Jan Vogel, jij blijft dat voor ons volgen. Voor nu, dankjewel. Offshorebedrijf Oos International in Seroskerke wil een mosselboerderij bouwen die het mogelijk maakt om hangcultuurmosselen te kweken in de Noordzee, bij Windpark Borselen. Zo moet die kweekboerderij eruit gaan zien. Een afzinkbaar schip met aan beide kanten ruimte voor mossellijnen. De Noordzee is niet de Oosterschelde, daar heb je ruw weer. Dus wij hebben het ontwerp gepakt van onze kraanschepen. En dat onderstel dat is afzinkbaar, dus dan zit je in het water tijdens een storm. Dus dat is veel rustiger water dan op de oppervlakte. Het offshorebedrijf wil met dit schip een impuls geven aan de mosselkwekerij in Zeeland, waarvan de productie de laatste jaren sterk afneemt. Ik ben bang als we niks doen, dat over 10, 15 jaar dat helemaal verdwijnt.
Dokters van de wereld geven gratis mondzorg aan mensen die het niet kunnen betalen. En vandaag waren ze in Goes. Dennis was een van de mensen die werd behandeld. Ik had maar één klein gaatje, wat niet te zien was op de foto. En mijn voortanden, dat wordt binnenkort bij een tandarts in de buurt verholpen. Want een eenmalige behandeling is vaak niet voldoende. 10 tandartsenpraktijken en 3 mondhygiënistenpraktijken op de Beverlanden gaan een jaar lang gratis vervolgbehandelingen geven voor deelnemers van het Leger des Heils. Zodat ze hun leven weer kunnen oppakken, kunnen solliciteren, met een gezonde mond verder kunnen gaan. En dat is het doel waar we het allemaal voor doen. Straks in deze uitzending. Zeeuwse binnensportclubs krabbelen na corona weer op, maar ze zijn er nog niet. Het corona-toegangsbewijs en het onderscheid tussen gevaccineerden en ongevaccineerden dat daardoor ontstaat. Statenlid Robert Koevoets van Pro-Zeeland moet er niets van weten. Reden voor hem om op de laatste vergadering van Provinciale Staten een motie in te dienen tegen het coronabeleid van Den Haag. Een motie die het niet haalde, maar het was wel een signaal tegen wat Pro-Zeeland noemt verdeeldheid en uitsluiting. Er staat geen pistool op je hoofd, heb ik ook in de Staten gezegd, om je te vaccineren. Maar als het zo is dat je eerst 30 kilometer moet rijden om een test te doen voordat je met je vrienden een biertje mag drinken, ja, dan ben je feitelijk al uitgesloten uit het maatschappelijk leven. Robert Koevoets is ongerust. In de statenvergadering van enkele weken geleden diende zijn partij een motie in tegen het coronabeleid van de regering. Want het onderscheid dat wordt gemaakt tussen gevaccineerden en ongevaccineerden leidt volgens Koevoets tot verdeeldheid en uitsluiting. De bevolking wordt opgedeeld in 2 delen. De ene krijgt onder voorwaarden zijn vrijheden terug en het andere deel van de bevolking krijgt dat niet. En is Provinciale Staten van Zeeland de plek om dat te bediscussiëren? Ik denk dat dit punt zo principieel is dat je daar als volksvertegenwoordiger je tegen uit moet spreken. Koevoets woont in Zeeuws-Vlaanderen en werkt als advocaat in Rotterdam. Zijn protest tegen de coronamaatregelen komt voort uit een sterk rechtvaardigheidsgevoel. Absoluut. Er zijn grondrechten in het geding. Grondrechten die in internationale verdragen zijn vastgelegd en overal en altijd gelden. En ja, op het moment dat je daaraan gaat raken, ja, dan kun je maar niet zomaar zeggen, ja, wet is wet. En dat voor zoete koek blijven slikken. Het is voor u echt een heel diep principieel punt. Het is een zeer principieel punt. En het is ook zorgwekkend. Want ja, u weet, niks zo permanent als een tijdelijke maatregel of een tijdelijke regeling. En waar is het einde hiervan? Maar de overgrote meerderheid van Provinciale Staten deelt de kritiek van Koevoets op het coronabeleid niet. Teleurstellend, vindt hij. Je zou beter verwachten. Heel veel mensen zijn wakker aan het worden in het land. Dat zie je ook op internet, social media. En ja, als je dan het overgrote deel van de Zeeuwse politici eigenlijk nog alleen maar in dat narratief van de overheid ziet zitten, dan valt dat wel heel erg tegen, vind ik. Het kabinet zal volgende week dinsdag op een persconferentie bekendmaken of er extra maatregelen moeten komen om het oplopend aantal coronabesmettingen terug te dringen. Het is weer druk in de winkelstraten, bij restaurants en bij sportclubs. Buiten, maar ook binnen wordt er weer getafeltennist, gebowld en gebadmintond. Toch is het voor de binnensportverenigingen zeker nog niet zo druk als voor corona. Bij badmintonvereniging De Shuttle uit Oostburg was het voor corona vaak een drukke bedoeling. Iedere woensdag was sporthal De Eenhoorn gevuld met 20, soms wel 30 fanatieke badmintonners. Maar De Shuttle raakte in 1,5 jaar tijd bijna de helft van de leden kwijt. Voor leden die de club trouw zijn gebleven was er onlangs goed nieuws. De contributie voor dit seizoen is namelijk met de helft verlaagd. Omdat we vorig jaar de zaal niet hebben kunnen gebruiken vanwege corona. En dit jaar hopen we daarmee ook onze leden dan ook tevreden te houden. Uit rondgang van Omroep Zeeland blijkt dat veel clubs leden dit seizoen korting geven. Maar er is ook een vereniging die juist meer contributie vraagt. Nou, we hebben vorig jaar geen contributie gegeven. Dat had eigenlijk met 2 dingen te maken. A, de financiële huishouding was niet helemaal op orde. En B, we hadden vorig jaar weinig aan te bieden, want alles was dicht. Er moet natuurlijk wel geld op de plank komen. Dus we hebben dan dit jaar hebben we dan nu 150% contributie.
Korfbalvereniging De Volharding uit Ierseke heeft het geld nodig voor het betalen van de zaalhuur en voor de aanschaf van nieuwe materialen. Want de club wil na de coronacrisis weer opbloeien. De sponsoren zijn gelukkig allemaal gebleven, dus dat is erg fijn. Ja, we hebben een jaar stilgelegen, wat erg jammer is, wat natuurlijk iets doet met je verenigingsleven ook. Ik praat erover verder met collega Tom Druppers. Tom, de coronacrisis heeft er bij die binnensportverenigingen flink ingehakt. Hè? Ze konden 1,5 jaar natuurlijk niks. En bij de shuttle bijvoorbeeld zien we dat ze de helft van hun leden zijn kwijtgeraakt. Is dat overal zo erg? Nou, het verschilt natuurlijk heel erg per sport. Bijvoorbeeld het aantal korfballers in Zeeland is redelijk gelijk gebleven. Maar als je kijkt naar bijvoorbeeld de tafeltennisverenigingen, dan zie je dat zij toch wel wat leden zijn verloren tijdens de corona. Ja, en is corona dan eigenlijk de enige schuldige die je daarvoor zou kunnen aanwijzen? Nee, voor corona was het bij binnensportverenigingen al minder aan het worden qua leden. En nu zie je na de corona bijvoorbeeld ook dat veel verenigingen moeite hebben met het vinden van bestuursleden. Ja, toch, hè? Eigenlijk hebben al die verenigingen corona wel overleefd. Ondanks bijvoorbeeld teruglopende inkomsten. Ja, dat heeft er ook mee te maken dat gemeenteverenigingen hebben gespaard, zou je kunnen zeggen. Bijvoorbeeld op het gebied van zaalhuren is er een stuk minder geïncasseerd. Dat had ermee te maken dat de zalen ook veel minder gebruikt zijn. Ja, gemeenten hebben verenigingen daarin geholpen, zou je kunnen zeggen. En ik denk dat iedereen nu vooral wel weer vooruit wil kijken. Ja, ook bij badmintonverenigingen. Die zijn ook wat leden kwijtgeraakt tijdens corona. Maar bij Plumpje in Goes hebben ze daar een actie voor bedacht. Als je als eenling in een zaal binnenstapt met een hele grote groep met nieuwe mensen, om het zo maar te zeggen, kan het soms een drempel zijn of lastig zijn om aansluiting te vinden in een groep. Daarom organiseert het Plumpje uit Goes sinds begin deze maand Probeer Badminton. De vereniging worstelt al jaren met het werven van nieuwe leden. Probeer Badminton moet daar verandering in brengen. En nu start je eigenlijk met een groep van 8 personen. Waardoor je gelijk een groepje hebt en eigenlijk de aansluiting hebt. En vanuit daar in de rest van de groep heel makkelijk kan mengen. De actie, opgezet door Badminton Nederland, bestaat uit 10 probeertrainingen. Bij het Plumpje hopen ze mensen zo enthousiast te maken voor de sport en de vereniging. We hebben in totaal 8 aanmeldingen gehad als club. Dus dat is super mooi voor ons als kleine club. Naast dat de 10 probeertrainingen proberen we heel veel ook aan te geven in die 10 weken waar de club eigenlijk voor staat. Dus heel veel gezelligheid, sportiviteit. En als zij er plezier in hebben, hopen we natuurlijk dat zij het ook weer verspreiden bij buren, collega's, die dan wellicht ook eens een keertje komen kijken. In Zeeland organiseren de Asteroïden uit Oost-Soeburg, Marathon uit Vlissingen en Den Ossaard uit Hulst ook Probeer Badminton. Vanochtend hadden we al wel een klein beetje zon, maar toch was er ook nog regen en motregen. 'S Middags kwam de zon echt goed door en werd het op wat donkere wolkenvelden hier en daar na eigenlijk best een alleraardigste dag. Morgen dan zijn er 's ochtends ook zonnige perioden. In de middag is het ook nog overwegend zonnig. Kan wel hier en daar een wolkje bij komen. Maximumtemperatuur is dan 15 tot 17 graden en er staat een matige tot krachtige wind uit het zuidwesten. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws vind je natuurlijk op omroepzeeland.nl. En ik wens u voor nu nog een hele fijne avond.